is mooi. Aan je trok? Ja. Heerlijk, joh. Aan die kop, hè? Ja, zie mooi. Vandaag Na kom ik itu WK Audi. Ja, die kar. Kijk, hij maakt een tool waarin hij mee uitkomt. Zal het nou eiken in een R5? En hij is nog een. hij is afgevat, hij gaat hem ontspannen daar. Ja. Hij man kookt maar hij kan dan gereed. Hij is daar ook, hij ook zijn vuurwapens weg daar. Hij heeft de vuurwapens voor. Zullen we dan die kan en groot dan of wat zij kan? Hij is de driver dat nou daar uitkomt. Die Anno is klaargeschiet. Hij is klaar. Hij leert dat binnen en hij overleden hem ons nog. Pak hij ons. Hoe die ooit gekeken nou? Oh, hij is zijn policeman. Ah nee, hij is geen policeman. Dat is